Ik ben 12 jaar en zoals jullie zien zit ik buiten. Ja, gewoon lekker weer. Ik zit wel even voor. Ik wil even hier de intro doen. Vond ik wel leuk. Nou, ik ben Angela. En ik ga jullie vandaag een dagje meenemen op stal. Of ja, een middagje. Ik ga straks met Pro longeren. En misschien straks ook nog even zonder zadel uitstappen. Maar we kijken even hoe die is. Ja, dus ik hoop dat jullie gaan genieten van deze video. Veel kijkplezier en tot straks. Ik wil ook nog even mijn outfit showen, zeg maar. Vond ik wel leuk. Ik heb HV Polo shirtje aan. En blauwe sokken. En mijn, ja, heel mooi. Felix Buller broek. Ja, dus ik ben vandaag in het blauw. Dus ik denk dat ik bij Pro ook iets in het blauw ga doen. Dus gewoon even blauwe peesjes en zo. Alleen mijn longeerlijn is rood, maar daar maakt niet zo uit. Maar dat zien jullie straks. Dus veel kijkplezier. Oké, ik heb nu alles aan, mijn juppers en zo. Dus ik ga nu naar de auto. Het hek moet nog even open. Ja, en dan ga ik de auto in en dan ga ik onderweg. Ik heb toch nog even een bodywarmer aangedaan, maar blijkbaar is ook mijn zweep rood. Dus ik ga toch in het rood en dan ben ik zelf blauw. Ik heb mijn zweep meegenomen en de paardjes staan lekker buiten, dus die moet ik ze nog even ophalen. Dat doe ik even samen met mijn moeder, maar ik zet eerst even de zweep in. Zoals je ziet staan daar ook paardjes. Er zijn natuurlijk ook andere mensen op de manege, dus daar moet ik wel even rekening mee houden. Maar ik ben nu aangekomen bij de stallen van Raf en Pro. Hier staat Raf. Ja. En hier staat Pro. Ja, nu nog niet natuurlijk. Die moet ik dus zo dus nog even in doen. De stallen zijn al gedaan, dus dat is super fijn. Nou, we gaan nu de ponies halen. En daar is de longeercirkel waar we straks in gaan. Hi Espie. Hallo. Nou, we gaan even, hier is zeg maar zo'n lijntje. Die moeten we even open doen. En daar staan er al een broodje. Mijn moeder is ook mee, dus die helpt mij even. Zou je deze vasthouden? Dank u. Die is ook. Mama die pakt even de lijntjes. Super. Nou, dan gaan we nu even naar Pro en Raf. En daar zijn alle manegeponies. Die staan naast hun. Paardjes, willen jullie lekker naar binnen? Ja. Ze zijn best wel stoffig, zie ik al. Even de halsstijl pakken. Deze is van Pro en deze is van Raffi. Zo. Zo. Nou, Prootje. Ik ga je pakken. Nu naar binnen lopen. Kijk. Onze schaduw. Wat schattig. Nou. Paardje, gaan we even braaf meelopen. Zodat ik... Ik laat hem even eten. Prootje staat lekker vast. Hè, pony? Dus die staat lekker vast en ik ga hem even poetsen, want hij is een beetje vies. En dan ga ik straks met hem longeren. Ja, en Pro denkt dat ik koekjes mee heb. Ja, want die denkt, ik heb honger. Mijn hand is nu weer vies, dus wow. Nou, dus ik ga hem even poetsen en dat zien jullie zo ook. Zo, ik ga even hem poetsen. Ik begin met de roze. Hij is een beetje heel erg vies, dus ik ga hem even heel erg vies. Mm-hmm.
even mijn pony weer poetsen. Nou ja, ik ga mijn pony even poetsen natuurlijk. Maar dat was ik al aan het doen. Maar even zonder jullie. Pony, wat kijk je mooi. Kijk je mooi. Dus, maar ik ga even poetsen. Want hij is best wel fiets. Best wel heel. En dat is gewoon even wat handiger. Dus tot straks. Zeg maar doei. Op je neus. Lekker ding. Mijn pony heeft zeg maar de tuig op en ik heb zweep mee. Mama heeft het vast en we lopen nu richting de longeerbak. En dan geef ik even mijn telefoon aan mama. Dan kan die soms nog even stukjes filmen. Maar eerst gaan we even lekker instappen om te kijken hoe het allemaal gaat. Dus tot strakkies. Mama is natuurlijk de cameravrouw. Dus die neemt alles even lief aan. Nou, mijn pony. Pony die heeft het wel gezien. Maar we moeten nog even uitstappen. En we gaan hem straks nog even afspoelen, denk ik. Zo. Want hij heeft wel een beetje warm. En dan is die klaar.
En zet ook even in de reacties wat jullie vinden van zijn nieuwe peetjes. Ja, hij denkt dat hij koekjes krijgt. Van zijn nieuwe peetjes. Ze zijn rood, dus vind ik heel leuk. En bijpassend dekje. Maar we gaan nu even uitstappen en dan is hij klaar. Kom maar, pony. Pony. Hoor je daar een andere pony daar? Ja. Wil je niet rollen? Hij wou niet rollen in de grote bak, dus we doen even snel een logeercirkel. Daar gaat hij waarschijnlijk wel rollen, maar hij zag in de grote bak, in deze bak dan, iets te veel dingetjes. En dan ging hij een beetje gekkig doen en dat geeft niet zoveel. Maar er zijn best wel veel kuilen en hij is net kreupel geweest. Een tijdje terug, dus... We hadden geen risico nemen, dus we dachten, doen we even een logeercirkel. Misschien gaat hij nu even rollen. Maar mama brengt hem nu naar stal. Hij is mooi rustig gebleven daarna, nadat ik hem grasjes heb gegeven. Dus dat is fijn. Dus daardoor we hebben gewoon zeg maar gedaan van zodra jij niet rustig wordt, blijven we staan. Nou, heeft geholpen. Want hij is nu gewoon lekker rustig. Lekker grasjes gegeten. Dus ik breng hem nu naar stal. Ga ik straks nog even afsluiten. Ja, maar dat doe ik straks nog even natuurlijk. Want ik ga eerst even alle spulletjes opruimen. Nou, Pro gaat even lekker genieten van zijn eten. Nou, hij is lekker aan het eten. Net opgeruimd. Pro staat lekker te eten. Supergoed. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Like en abonneer. En dan zeg ik tot de volgende keer. Doei! Doei. Ja, die zeggen ook doei.